standaard is de Audi Q4 e-tron uitgerust met lane departure warning. Dat is een systeem dat controleert de hele tijd of de auto op de rijbaan blijft. En verlaat je de rijbaan zonder dat je je richtingaanwijzer gebruikt, onbedoeld dus, dan zal de auto door middel van dit systeem reageren en je weer terug in de rijbaan brengen. Wil je dit niet, of wil je het tijdelijk niet gebruik maken van dit systeem, dan druk je op de richtingaanwijzer, op het buitenste knopje, en het systeem deactiveert zichzelf. Als de Audi Q4 e-tron is uitgerust met Adaptive Cruise Control, dan ben je in staat om met de Audi exact de snelheid van je voorganger vast te houden. En als die voorganger langzamer gaat vanwege een bocht of misschien wel vanwege fileverkeer, dan zal de Q4 constant dezelfde snelheid aanhouden. Dus ook afremmen, zelfs tot stilstand. En als die voorganger dan weer gaat rijden, neemt inderdaad de Q4 weer die snelheid aan. Dat is comfortabel. En dat is ook veilig. En je bedient Adaptive Cruise Control met de stengel links achter het stuur onder de richtingenwijzer. Veiligheid pakket plus. Dat omvat allerlei veiligheidssystemen, zoals bijvoorbeeld Sight Assist, zoals ook Pre-Sense. Dus dat betekent als de auto een naderend ongeluk detecteert, dan gaan de ramen dicht, het eventuele dak gaat ook dicht. Hij combineert het ook met dwarsverkeerassistent. Dus als je tussen twee geparkeerde auto's achteruit rijdt, uit een parkeervak, maar je kunt eigenlijk niet goed links en rechts kijken, dan zou het kunnen zijn dat je verkeer van links of rechts over het hoofd ziet. De auto ziet het wel en remt op tijd en voorkomt daarmee een aanrijding. En al die systemen die zitten in veiligheidspakket plus.